Ondanks de regen trok de Vikingdag in Zoutelanden behoorlijk wat publiek. De Langstraat was voor de gelegenheid omgetoverd tot een groot openluchtrestaurant. De kinderen konden tijdens de Vikingdag meedoen aan spelletjes als klepelhangen en spijkerslaan. Voor de meisjes stond de vrouwelijke schminkviking klaar. In de podiumtent in de Langstraat traden twee shantykoren op. Voor de mast uit Katwijk en het Veerse scheepstuig uit Veren. Zij zongen hun vertrouwde zeemansliederen repertoire. Het publiek neuriede en deinde vrolijk mee ondanks de kou en de regen.